Het weersmiddag wordt nerig. We kunnen al vernemen dat de temperaturen omheen willen de komende dagen. Er wie ik al een beetje zinnen, maar er wie toch ook meestentijds nog een soort bewolking. En die bewolking doorheerst dus joert. Maar het waar voor de komende dagen zucht het toch beter uit. Eerst even naar Joen en vannacht. Joen en vannacht komen er bewolking nog voor en er is ook ruimte voor opklaringen, waarbij de temperatuur een zakje naar zo'n 11 en 12 graden. Misschien maar wat dampbaar, vooral in het zuiden van de provincie en daarbij zit er net volle wind. Die wind is zwak tot matig en die komt uit het noordesten. Morgen zullen we ook ruimte voor de zinnen en de temperaturen die komen verder omheen. Het wordt 20 en 22 graden en daarbij hebben we te maken met een zwakke tot matige noordeestelijke wind. Ik denk wel dat de lucht onstabiel is en dat wil zeggen dat er in de rin van de middag een paar stapelwolken uitgroeien kunnen tot een enkele bui. En dat geldt dus vooral voor het midden en het oosten van de provincie. En dan de komende dagen, ja ik zei het direct al, het wordt beter waar. Dat zeggen we tonen dan met een ruimte voor de zinnen. Echt een mooie dag met temperaturen van 22 graden. Ik vreed is het droog, maar ruimte voor de zinnen. Temperatuur die zak je wat waarom, dat komt door de noordwestelijke wind. Die is dan matig en vrij krachtig, maar het wordt op vreed nog altijd 20 graden. En ook op sneeuw lijkt het droog te blijven, dan nog wat meer bewolking en een temperatuur van 19 graden. Hoe het verder uitpakt, daarover morgen weer meer. Nog een overvloekje verder.